Demte Haven, in het hart van het dorp. Het dorp wacht al jaren op renovatie die de gemeente Boasterhem net betalen kon. Maar het AVRO-programma De Uitdaging kreeg een hoop Safir dat ze belangenleers meewerken. Ik ben er. Er is al heel veel overleg met u geweest. Ja. En ik weet dat u het een levensgevaarlijke job vindt, want het kan eigenlijk niet in 2 dagen, hè? Zo ligt het precies, ja. Wil je mensen helpen? We moeten steen eruit hebben. Ik wil een drink meenemen. Drink maar hoeveel ben je? 3 jammer. Oh, dat is fantastisch. Ja, even komen. Kom maar op. We moeten steen eruit hebben. Mooi. Oké, dat komt erin. Hoi. Je doet het altijd voor speciale, ja, wat noemen we even, belangengroepen. Ja. Ene keer zijn het de vrienden, andere keer hebben ze iets anders. En nu hebben we gewoon het dorpskern Reduzum. Ja. Waarom? Hele gewone mensen. Ik denk Waarom nou in godsnaam? Waarom nou Reduzum, ja. Ik denk dat het mooi is om zo'n dorp wat zo'n echt dorpsgevoel heeft. Ik denk dat het belangrijk is in deze tijd, waarin de wereld zich verhardt, dat het belangrijk is dat je dat communitygevoel, dat dorpsgevoel, dat je dat versterkt. Hé, hallo jongen. Hé, kom eens even. Wij moeten hier even wat werk voor beroepen. Is er even tijd? Ja. En er is mijn Jordan niet nou, die kan ik wel even helpen. Hoeveel ben je? Maar hoeveel ben je? Oh, en Hielke. Wat zou ik even helpen? En je bent schep, jongen, je bent klein, wij moeten die stenen druk hebben. Want die uitdaging die zal hier ongepakt worden. En ik heb net Aalde de Vriese van Tjuchem heb ik om weten te praten dat hij toch komt. Maar hij zei bel Peek van Vermeer. Ja. Want die moet me helpen. En ik weet dat jullie al eerder ook over dit enorme dorpskernprobleem hebben gesproken. Ja. En jullie dachten natuurlijk van ze komen nooit meer, maar we zijn er. Is Justbureau Rijnwoud met Joop Roos. Dag meneer Broos is de naam? Roos. Roos, dag meneer Roos. U spreekt met Angela Groothuizen van het televisieprogramma De Uitdaging. Dag Angela. We zijn er. Eindelijk. In Reduzum. En eigenlijk zouden we niet meer komen, maar we zijn er nou toch weer, want het weer is weer mooi. En we gaan we ervoor om dat dorpshart te maken. Ja. En u bent een uitzetter, hè? Wij zetten uit en wij maken tekeningen om een werk uit te kunnen zetten. Ja. De Reduzumers zelfs binnen Van der Moon de eersten die de skeppen in de groen stekken. Het gaat alweer om het opknappen van het Demte Haven. Wat in het verliezen, het klopje het van het dwarpwier, wat het na 2 dagen wrotten en vramen weg worden. De meeste Reduzumers binnen enthousiast. Maar dan ben ik critici. Oh, ik ben hier geboren in dat huis. En ik ga hier 3 keer de boel vernieuwen, jongen. Dus ik heb mijn twijfels. Een uur later komen de helptroepen met kranen, shovels en bouwmaterialen volle net genoeg. De Oorse stille haven broest in van activiteiten. AVRO-diva Angela Groothuizen jouwt het officiële start zijn. Jongens, er moet 1600 vierkante meter bestraat worden. Het is een ontzettend zware klus en het moet morgenavond af. De Reduzumers binnen na jaren van zinslagen en tarriedings vooral bleed dat het nou eindelijk Safir is. Maar we moeten alles wat het nou de oudste hebben. We moeten een green licht hebben van de provincie, we moeten een green licht hebben van de gemeente en van de bewoners. Gaan nou alle meewerkers naar je t-shirts en naar je truien krijgen? Ja, dat heb je goed gezien. Daar moet er een beetje netjes bij staan. Hè? Maar je hebt net al gezegd publiciteit, dan hoor je in elk geval het kwaliteit wat we dan toch hoog in de vaandel hebben. Dan moet je ook een beetje uitstralen met hoe de mensen erbij lopen, hoe het werk erbij ligt. Hoe duur is het eens om deze haven door de kop te snorren? Ik heb van weet, daar zit het om en bij de 5 tot 6 ton. Dat dit kost maar, dit hele project. Nou, daar wordt de gemeente dus net aan mooi werk. En nou, dankzij IDTV van de AVRO gaat het dus nou al terug. Omdat de groen in de haven licht versmargen is, wordt het terrein nou ophegen in plaats van verlegen. Er komt een houten wand omheen en er komen noffelijke zitjes. En dat het alle jaar een beetje op die het kleer is, bouwt Reduzum Montejoen een feestje. En als we om 6 uur klaar zijn, gaat de kast optreden. En als u erbij wil zijn, bent u van harte welkom. Een wijdwaardig verslag van de metamorfose van Reduzum, de Takkenmier uitstuurt door de AVRO.
renoveren, maar rijnwetter zorgt voor een soort vertraging. Want als het rijnt, kan er net stritten worden. Minnenbak dus vannacht. En ook al is er in Oudij al een heel soort dingen. De uitdaging komt net op het hier kleer dat hier seizoenen vermiddag wezen moeten. Het is nog niet af, want het is nu 4 uur. 2 uur, hè? Nou, of zo 2 uur, maar dat redden we niet. Dat redden we sowieso niet. Maar er kan nog steeds van alles misgaan, weet je. Dus ja. Blijf spannend. Het ziet er geweldig uit weer, maar ik bedoel, als het nu dus helemaal zou gaan regenen, nou, dan kan je het schudden hoor. Nou. En daar valt de Rijn dan al mee bakken uit de loft. Maar het wordt weer droog. Heel Reduzum is mijn mannenmacht aan het werk. De spanning is wat te vernemen. Maar midden in de chaos hebben deze twee bewoners al een rijstig plakje voor. Ja, we zitten. Ja, nou is dat mooi weer zitten. We moeten even oefenen, want je zit misschien ook altijd. De malje hebben er een hudde holle in, wat het alle jaar nog slagjes zal. Maar Angela Groothuizen dit haar net op tijd stil redden we het niet, maar daar heb ik eerlijk gezegd aan mijn worst aan. Maakt me geen reet uit. Het werk in Reduzum gaat naar verwachting nog de hele jong terug, want het werk maakt hoe dan ook. Oh. Na 2 dagen van topdrukte is de reis veromkeerd in Reduzum. De Demte haven in het hart van het dorp zuchtte na 2 dagen België Zuid. De boel is op een schop genomen op initiatief van het AVRO-programma De Uitdaging. De AVRO had een soort bedrijven en vrijwilligers Safir kregen om belangenleers mee te werken. Juster doen om seizoenen hier kleerwijzen matten, maar het waar had juster de boel in de bulten jagen. Het resultaat is er likwols net minder om. Proces. Hoe lang heb je nog nodig? Ik heb nog een uurtje weg nodig. Een uurtje. Nou, een uurtje. Je krijgt een uurtje. Je krijgt een uurtje. Wat je er nog goed voor de zo? Ik ben voor het plaatje. Henk, schat, lieverd. Hou op, ik ga alles even neer, nog eens even. Een lekkere Friese stout van, het is 7 uur. Wat gaan we nou doen? Ik heb nog alsjeblieft nog niet spelen. Ja, ja, het is natuurlijk, weet het. Ik moet eerlijk toegeven, het lukt me niet om alles klaar te doen. Dus. Ik weet het. Ik weet het namelijk al een paar uur. Ja, hè? Ja, oh, kijk uit. Zat je met de jennen? Ja, ik heb een beetje de jennen. Ik kom hier. Jullie hebben me gewaarschuwd vanaf het begin Ik heb je gewaarschuwd. dat het niet haalbaar was. Ik zei, joh, het weer zat ook niet mee. Maar luister, ik ga gewoon afsluiten. Ja. Het komt wel goed hier. Jullie gaan het allemaal, het ziet er al zo geweldig uit. Ik vind het zo knap wat jullie gedaan hebben. Ik bedoel, wees even goed heel trots op jezelf en op je mannen. Oké. Ze wilden zo graag hun dorpshart terug. Had toch al gesproken met allemaal mensen en het kon allemaal niet. En op een gegeven moment vonden we dan een paar mensen die zeiden, ja maar Angela, het kan niet. Het kan gewoon niet in 2 dagen. En ik zeg, joh, alles kan. Dat hebben we met de uitdaging altijd gezien. Ze zeiden nou heel misschien, maar dan moet het wel mooi weer blijven. En het was eigenlijk ongelooflijk rot weer.
Maar om nou te zeggen dat hij niet gelukt is, nee. En dames en heren, er is hier gewerkt. Er is hier gewerkt. 3 uur geleden zouden we eigenlijk klaar moeten zijn. En ik denk dat we wel kunnen stellen dat het nog niet helemaal af is. Maar ik wil nooit en van niemand horen dat het niet gelukt is. Want wat wordt het mooi. Er komt hier nog wat asfalt en daar nog wat gras en hier nog wat stenen. En ik zou je vertellen, dat komt allemaal prima in orde met die Groningers en die Friesen. Dat beloof ik ook de mensen in Nederland. Maar mag ik van jullie een enorm oordovend applaus voor al die mannen, al die mensen die hier hebben gewerkt. Dit was de uitdaging. Tot de volgende uitdaging. Maar hier is de kast! De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als het te dij, de moon is te nij, om stil te staan. Het leven wie wrang, het wachten te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, werd bang, het hoeft net meer. Dus zul je en daar beginnen. Dat ik net bij die ben. Je hoeft voor ons rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die het, als doe het als mijn mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, jou met bestaan en daar. Lang wie het komt, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In een naaie dag. Kom net uit de rie, het paard dat ik hier, het wist zonder eind. De tijd die er wie, het her dat ik hier, het wist zijn. Kom mij onder jou, mijn ziels in dat voen, begin op een nacht. Want de liefde had van mensen boem, maar vogelvrij. Dus zul je daar beginnen. Dat ik net bij die ben. Je hoeft voor ons rennen, zonder zin, in een naaie dag. Dat is hem. Gefeliciteerd met je nieuwe haven. En graag tot een oren naar je dij. Tot kijk.